Chiara houdt Zeeland flink bezig, 300 schademeldingen. Het is maandag 10 februari, dit is Zeeland Nu. Stormvloedkering gesloten door springtij en wind. Overval op regiobank voor de rechter. En jonge ondernemers zoeken geldschieters. Dag dames en heren, ruim 300 schademeldingen kwamen vandaag binnen bij verzekeraar ZLM nadat de storm Chiara gisteren over Zeeland raasde. En ook vandaag was het nog steeds stormachtig. In combinatie met hoogwater en springvloed resulteerde dat erin dat de schuiven van de stormvloedkering rond het middaguur dicht gingen. En voor de rest was het vandaag vooral takken en andere rommel opruimen. Bij kinderopvang De Kleine Draak in Axel is tijdens de storm een deel van het dak eraf gewaaid. En daarom was de opvang vandaag gesloten. Een stuk dak van 4 bij 4 is er afgewaaid. En daarboven zijn de ketels van de verwarming. En de meterkast is er ook. Doordat de verwarming en de elektriciteit nu afgesloten is, kunnen we geen gebruik maken van de locatie. De kinderen zijn vandaag op andere locaties van de overkoepelende organisatie opgevangen. En morgen moet De Kleine Draak dan weer open zijn. En ook in Middelburg zorgde de storm voor schade, zoals bij het winkelcentrum aan de Pottenbakkerssingel. Dit winkelcentrum, dat wegens een grote verbouwing in de steiger staat, moest door de brandweer afgezet worden met linten. De losliggende bouwmaterialen veroorzaakten een gevaarlijke situatie. En ook vlogen er dakpannen van de daken af. Uiteindelijk verwacht de ZLM 500 meldingen af te moeten handelen en dat het schadebedrag uiteindelijk zo rond €500.000 zal uitkomen. Zeeland had trouwens ook vandaag nog te maken met Chiara. Nog steeds windkracht 7 à 8, windstoten tot 100 km per uur. En daardoor moest het fietsvoetveer tussen Vlissingen en Breskes uit de vaart. En op sommige plaatsen konden ook ondergrondse vuilcontainers vanwege die wind niet worden geleegd. Omdat het nu ook net springtij is, zorgt de wind voor een extra hoge waterstand. En daarom zijn rond het middaguur de schuiven van de stormvloedkering gesloten. En ook op het strand stond het water erg hoog. Het waterschap Scheldestromen houdt het strand tussen Dishoek en Vlissingen extra in de gaten. Het strand is daar niet zo breed en het hoge water komt al tot aan de duinen. Er is nog geen reden tot bezorgdheid, maar of de strand- en slaaphuisjes die er in de zomer altijd staan weer teruggeplaatst kunnen worden, is nog maar de vraag. Dat kan gevolgen hebben voor de plaatsing ervan. In de maand maart gaan we exact bekijken of dat mogelijk is. Maar zoals het er nu nog uitziet, wordt dat een lastig verhaal, omdat er gewoon te weinig ruimte overblijft voor plaatsing. Maar nogmaals, dat gaan we in de maand maart verder bekijken en oordelen. Dat is wel een strop. Wie betaalt dat dan? In feite is dat het risico van de huisjesbezitters zelf. Ja, je zit hierin en bij de natuur, dus je moet met alle risico's rekening houden. En meestal gaat het goed, maar dit is inderdaad wel een riskant gebied op dit moment. Het waterschap hoopt dat er zo snel mogelijk weer zand op het smalle stuk strand gespoten wordt. Er is eigenlijk een zandsuppletie gepland door Rijkswaterstaat. Die werkzaamheden liggen even stil als gevolg van de stikstofproblematiek en de vergunningen die daarvoor verleend moeten worden. We hebben erover contact gehad met Rijkswaterstaat en ik hoop dat ze zo snel mogelijk hier zand kunnen gaan suppleren. En wanneer dat zal zijn, is nog niet bekend. Het is trouwens nog niet voorbij met de wind, want ook morgen wordt weer windkracht 8 afgegeven. Reden voor waterschap Scheldestromen om ook morgen opnieuw duinen en dijken te inspecteren. 3, 6 en 9 jaar cel, dat staat de 3 verdachten van de overval op de regiobank in Goes te wachten, als het tenminste aan het Openbaar Ministerie ligt. 2 van hen zouden in maart vorig jaar gewapend de bank binnen zijn gegaan. De derde verdachte die zou de vluchtauto hebben bestuurd. Het is dinsdag 19 maart 2019. Rond 2 uur 's middags overvallen 2 gemaskerde en gewapende mannen de regiobank aan de voorstad in Goes. Bij de overval hebben ze een medewerker mishandeld. De overvallers zijn er vervolgens met een aanzienlijk geldbedrag in een auto vandoor gegaan. De politie zet meteen een klopjacht op. Ruim een uur na de overval, zo rond 2:10, wordt een auto met de 3 verdachten bij een tankstation in Steenbergen aan de kant gezet. Er worden 3 mannen gearresteerd. Het gaat om een 19-jarige Middelburger, een 26-jarige Rotterdammer en een 32-jarige Vlissinger. De 3 mannen zitten sindsdien in voorarrest. De Vlissinger en de Middelburger worden ook verdacht van de overval op de Sperrip Express in Middelburg, een paar dagen voor de bankoverval.
Een bankoverval komt in Zeeland niet vaak meer voor. Sinds het jaar 2000 zijn er 4 geweest. Op 8 mei in het jaar 2000 werd de Rabobank aan het Dorpsplein in Wemeldingen overvallen. 4 jaar later was het op 7 april raak bij de Rabobank in Kruiningen. Op 21 maart 2006 is de ABN AMRO in Goes overvallen. De overval van 19 maart vorig jaar in Goes is de 4e en meest recente bankoverval in Zeeland. Ja, verslaggever Niels Schuurbeers. Niels, je hebt de zaken de hele dag gevolgd. Er zijn al een aantal zittingen geweest. Wat zijn we vandaag te weten gekomen? We zijn te weten gekomen dat bij de overval op de Sperrip Express, maar ook op de regiobank, dat er een pistool is gebruikt. En dat pistool ook echt daadwerkelijk op medewerkers is gericht. Een vrouw vandaag ook aanwezig, die heeft een slachtofferverklaring geschreven dat ze recht in de loop keek van dat pistool. Maar ook dat er relatief weinig geld buiten is gemaakt. Deze mensen was beloofd dat er een ton aanwezig zou zijn, maar met een paar duizend euro was de buit compleet. Maar kijk je naar de eisen, hè? 3, 6, 9 jaar, dat zijn toch hele verschillende eisen. Ja, dat heeft er vooral mee te maken dat ze alle 3 andere zaken zouden hebben gepleegd. Alle 3 worden ze verdacht van de overval op de regiobank. 2 daarvan worden verdacht van de overval, ook gewapend, op de Sperrip Express. En 1 van de verdachten die zou ook nog een woningoverval hebben gepleegd. Vandaar dus het verschil in die eis en ook hadden ze andere rollen. Nou zagen we bij de eerdere zittingen heel veel slachtoffers op de tribune zitten. Was dat vandaag ook zo? Ja, vandaag waren er ook veel mensen van de Sperrip Express en van de regiobank aanwezig. Er werd ook een slachtofferverklaring voorgelezen. En soms werd het ook wat emotioneel, hoorde je wel wat snikken natuurlijk op de publieke tribune. Het is natuurlijk ook niet niks. En zeker de mensen die in de loop van dat pistool hebben gekeken, die hebben hier nog steeds erg veel last van, zeggen ze. Of dat die slachtofferverklaringen de straf gaan beïnvloeden, weten we over 2 weken. Dan doet de rechtbank uitspraak. Niels, dankjewel. Of het nou de hoofdklasse is of de kelderklasse, voetbaltrainer Paul Telousa staat met dezelfde gedrevenheid voor de groep. Dus als zijn Jong Ambon, dat bijna onderaan staat in de 4e klasse, nou speelt tegen de nummer laatst. Alles gaat zoals het altijd gaat. En dat begint voor de trainer uit Oost-Soeburg altijd met een heel bevlogen wedstrijdbespreking. Vrijlopen en spelen, er is niks moeilijks aan. Helemaal hogere wiskunde, hou het gewoon simpel. Voetbal is simpel, dan doet het dan ook. Hij aan de bal, moet ik vrijlopen. Hij moet vrijlopen. Een kampioenswedstrijd in de hoofdklasse of een duel tegen een ploeg die nog geen punt heeft gehaald in de 4e klasse. Maakt niet uit, Paul Telousa benadert de wedstrijden hetzelfde. Waar het om gaat is dat het spelletje nog steeds hetzelfde is als vroeger. Het gaat erom dat je altijd nog steeds een goal meer maakt als tegenstander om wedstrijd te winnen. Wat ik verwacht, en dat ze in ieder geval hun stinkende best doen. Dat ze in ieder geval met een portie werklust probeert hetgeen wat we dus afgesproken hebben, waar we over trainen, om dat goed na te bootsen. Ja, go, up! Oké, Blue! Paul Telousa heeft een rijke trainerscarrière in het Zeeuwse voetbal. Hij heeft al van alles meegemaakt. Nou, mijn tijd bij Terneuzen heb ik een fantastische tijd, omdat ik toen vanaf de 3e klas in één keer elk jaar door promoveren naar de hoofdklasse. Terneuzen, kampioen. Uniek, want ja, je promoveert elk jaar. Een ander hoogtepunt voor Telousa is zijn tijd bij Hoek. Maar in die periode was er ook een dieptepunt. Dat ik op wilde staan en neerviel en ondersteund werd door mijn leider en mijn verzorger. Waarbij ik zelf dus niet in de gaten had dat ik een hersenbloeding had. En dat ik 15 minuten later in de ambulance lag en op weg naar het ziekenhuis was in Rotterdam. Dat heeft me wel aan het schrikken gebracht. Maar gelukkig ben ik heel goed uitgekomen. Ik heb een half jaar later heb ik mijn activiteiten weer op kunnen pakken. Die gedrevenheid van toen, die is er nog altijd. Bas! Hey! En dat ziet zijn zoon Melvin, die voorzitter is bij Jong Ambon, ook. Ja, als het moment dat het spelletje begint, dan is het bezeten. En zeker is hij wat rustiger als dat niet het spelletje begint. Maar op het moment dat het spelletje begint, en zeker op de trainingsdag, is hij nog gewoon fel. Mooi, gewoon mooi. Man van de club, veel bereikt in Zeeland. We mogen blij zijn dat we zo'n trainer hebben voor onze club. En dan is het ook nog jouw vader. En dan is het ook nog mijn vader, ja. Trots. Tientallen ondernemers verzamelden zich vandaag in Vlissingen op zoek naar een lening. Op een zogeheten financieringsmarkt konden ze contact leggen met geldschieters. Het evenement heet Finance Me en is onder meer bedoeld om beginnende ondernemers te laten groeien.
Je ziet dat we hele goede producten en hele goede diensten binnen de regio vaak leveren. Maar ik denk ook wel dat er mogelijkheden liggen voor buiten de regio voor onze Zeelse collega's als ondernemer. En ja, dat is zonde, dat wordt naar mijn mening wel onvoldoende ingevuld. Lodders is directeur van totaalinstallateur Saman en Zierikzee. Als je bedrijf eenmaal staat, is het volgens hem essentieel om door te groeien. Nou, ik denk dat groei heel belangrijk is, omdat als je als onderneming wil blijven ontwikkelen, als je ook voor de mensen binnen je organisatie uitdagend wil blijven, en als je betere mensen aan wilt trekken als bedrijf, dan is die groei gewoon heel erg belangrijk. Een ondernemer die wil doorgroeien is Kees Koopman uit Goes. Hij heeft een adviserend logistiek bedrijf. Klanten kunnen online het versturen van post, pakketten en pallets regelen. Hij wilde gaan uitbreiden naar containers, maar zocht een investeerder. Met als doel om echt mijn containerdienst dusdanig te laten groeien dat we snel meters en stappen kunnen maken. 2 jaar geleden raakte hij in contact met Impuls Zeeland, die de financieringsmarkt Finance Me mee organiseert. Hij kwam terecht bij het Zeeuws Participatiefonds dat investeert in bedrijven zoals die van Kees. Die bedragen kunnen behoorlijk oplopen. Een beetje afhankelijk van de waarde waarop mijn containerdienst wordt geschat, zitten we nu een beetje in het traject van 500.000 tot 1 miljoen. We zijn nu zover dat we live draaien met 1 klant. We moeten nu heel snel op zoek naar een tweede klant die dit omarmt. Het geld zal met name gestoken worden in verdere ontwikkeling van het programma. Dus het fine-tunen, het optimaliseren van het online platform. Het bedrijf van Daniel Lodders groeide de afgelopen 15 jaar uit van een bedrijf met 20 werknemers naar een met 200 werknemers. Wat volgens hem belangrijk is groeien in stapjes. Als je steeds experimenten doet op kleine schaal, dan zie je dat je er sneller achter komt, is iets een succes of is iets geen succes. Dan heb je nog geen grote hoeveelheden geld nodig om dat te proberen. Maar op die manier kun je dat dus beter faciliteren. Ja, en op de financieringsmarkt Finance Me in Vlissingen staat de verslaggeefster Esme Berg. Esme, vorig jaar was de eerste keer en toen nam staatssecretaris Mona Keizer 6,5 miljoen euro mee voor Zeeuwse ondernemers die wilden groeien. Dat was natuurlijk een mooie start. En hoeveel is er nog over van die pot geld? Nou, in ieder geval gaat het nog om miljoenen. Exact bedrag wordt niet gegeven. Nou, Kees is dan een van die ondernemers die geld uit die pot krijgt. Daar zat overigens al geld in hoor. Maar die 6,5 miljoen euro maakte het mogelijk om hogere financieringen te krijgen. Dus tot 1 miljoen euro. Ik weet wel dat er 3 bedrijven het afgelopen jaar geholpen zijn. 15 zitten nog in een traject om zo'n financiering te krijgen. Nou, dan heb je hier nog de markt vandaag waar ik nu ben. Nou, daar staan banken, accountants, fondsmanagers, allerlei partijen om mee in gesprek te gaan. Om mee kennis te maken, maar natuurlijk ook gewoon om te achterhalen wat de mogelijkheden zijn voor een financiering. En vandaag is er ook iets nieuws gepresenteerd. Een financieringstafel. Wat is dat? Ja, dat klinkt een beetje ingewikkeld, maar het is eigenlijk heel simpel. Dat is een tafel waaraan verschillende partijen zitten. Dat is voor ondernemers met een lastig vraagstuk. Dus vaak een ondernemer die geld wil, maar waar veel risico achter zit. Dus ja, je kan als investeerder dan je geld kwijtraken. Verschillende partijen zitten aan zo'n tafel. Dat is elke 6 weken. De ene keer in Roosendaal, de andere keer in Vlissingen. En samen proberen ze dan toch zo'n ondernemer verder te helpen. Esme, dankjewel. Over het stormachtige weer hebben we natuurlijk al uitgebreid gesproken in deze Zeeland Nu. Het levert in ieder geval mooie plaatjes op. En het is vandaag ook al aan het eind van de middag behoorlijk gaan regenen. En dat gaat morgen door. Morgen dan ook nog steeds windkracht 8 ongeveer. Woensdag dan pas gaat de wind een beetje liggen, maar het blijft voorlopig onstuimig. En terwijl de meeste mensen lekker binnen bleven vanwege de wind, waren er ook mensen die de wind juist wilden trotseren bij het NK tegenwindfietsen. Ik heb wel zin in. Ik heb net tips gehoord, niet te hard starten, het duurt heel lang en blijven trappen. Ja, dat dus zometeen in Evenement van de Week. Gevolgd door het uitgebreide weerbericht voor Zeeland met meer informatie voor de komende dagen. Ik wens u nog een fijne maandagavond.